Partner van Limburg Vandaag is Intratuin. Ja, welkom terug bij Limburg Vandaag, vanaf de Intratuin in Roermond op deze bijzondere dag, de 12e van de 12e. We gaan het natuurlijk even van alles nog hebben, maar eerst hebben we aandacht voor het Dierenpaleis, want daar is ook weer van alles over te vertellen. Ja, Saskia, welkom. We hebben goed nieuws, hè? Want de vorige keer dat ik bij mij in de uitzending zo namen we Becky mee. Klopt. En Becky heeft een baasje, hè? Ja, Becky heeft een baasje. Die houden eigenlijk hier direct met de artiest van de dag een enorme John klik. Benjamin. Ja, klopt. Dit trouwt hij de dag op. En dat viel eigenlijk wel meteen op Becky. Maar hij moest natuurlijk eigenlijk ook even met zijn gezin overleggen. En die zijn er ook voor gevallen. Dus Becky heeft nu een nieuw thuis, dankzij TV Limburg. En dat gaat allemaal goed? Het gaat supergoed. Ik heb net foto's gezien en daar worden wij heel erg blij van. Ja, want als er zo'n baasje wordt gezocht, kregen die nog een check van tevoren of wie gaat dat? Ja, voor vroege mensen willen altijd voor of kan sowieso komen langs in ons asiel. Vertel het over die huissituatie, die gezinssamenstelling. En als ze zelf bijvoorbeeld een hond hebben, zoals bij John ook het geval was, neem de hond met. Dan kunnen we meteen zien of die dieren of die met elkaar door een deur kunnen. Nou, hartstikke leuk. Becky, veel plezier bij het nieuwe gezinnetje. Nou, maar dan hebben ze weer een ander hondje metgenomen. Jackie deze keer. Ja, Jack Russell. Ja, vertel. Jackie is eigenlijk een beetje een pechvogeltje, dat is wel zielig. Hij is ene keer naar het asiel gebracht omdat zijn vorige eigenaren gingen scheiden. Toen heeft er een nieuw thuis gevonden, maar nu is er wederom teruggekomen in onze opvang omdat de eigenaar niet meer voor hem kon zorgen. Sommige hondjes kunnen zich in het asiel heel goed presenteren. Die gaan een beetje zielig fluffy kijken door die tralies en mensen vallen als een blok ervoor. En Jackie vindt het echt heel spannend in onze opvang. Hij vindt het volgens mij ook spannend, want hij is zich een beetje verstopt. Hij heeft zich even verstopt onder de tafel. Maar hij vindt het lastig in de dierenopvang om zich goed te presenteren. Hij is heel erg enthousiast, gaat blaffen, gaat heel springen en mensen schrikken ervan. Ja, en dat is dus eigenlijk hetgeen waardoor de mensen dus allemaal afhaken. Ja. Maar wat voor thuisstuk Jackie dan eigenlijk? Wat voor een hondje is het? Het is een Jack Russell van 7 jaar. Het is een reutje. We verzoeken voor hem eigenlijk een rustig huis. We merken dat er kinderen vindt er niet heel leuk. Andere honden, andere katten vindt er ook niet echt. Is hij ook geen fan van. Dus we verzoeken echt een rustig huis. Geen kinderen, geen andere huisdieren. En mensen die wel nog met hem aan de slag willen gaan. Hij is nu best wel naar andere honden. Maar we denken dat met goede training en begeleiding dat ze dat nog makkelijk goed kan krijgen. Ja, want hij is nou 7, zei ze. Dus hij heeft nog aardig wat jaartjes te gaan. Oh ja hoor. Op die leeftijd kan ze ook nog veel aanleren dan? Ja, eigenlijk altijd. Enerzijds is het hartstikke fijn als ze van pup af aan kan beginnen met een hond. Maar met een goede consequente training kan ze een hondje nog heel veel bijbrengen. Oké, nou, we hopen dat hij in elk geval een fijn baasje vindt. Moest er dan ook veel toezien? Is het iemand die echt constant aandacht nodig heeft of valt dat wel mee? Nee, we vragen eigenlijk wel als mensen net een hond bij ons komen adopteren. Van, zorg dat ze even 1 of 2 dagen toe is, dat er een beetje kan acclimatiseren. Dus een hondje wat wel een paar uurtjes alleen kan blijven. Ja, oké. Nou, dus mensen toes. Zit je geïnteresseerd in Jackie? Of tenminste, hey, misschien wel. Hè? Misschien komt er weer iets moois uit. Laat het ons dan weten via Limburg Vandaag, tvl.nl. En dan hopen we dat hij een mooie thuis gaat vinden. Waar hij misschien ook fijn onder de tafel kan gaan zitten, wie weet. Hij zwerft dus een beetje rond in het asiel. Maar ik heb begrepen dat er op dit moment ook best wel veel honden op straat rondzwerven. Stel, er komt zo'n hondje tegen op de straat. Wat moest ze dan eigenlijk doen? We merken dat mensen ons met regelmaat bellen en zeggen: ik heb een hond op straat gevonden en ik vind hem leuk en ik wil hem houden. Dan zijn we natuurlijk enerzijds hartstikke blij dat mensen de hond van de straat afhalen. Want het is natuurlijk hartstikke gevaarlijk, een dier over straat. Maar het is toch niet zomaar toegestaan om een dier zomaar een hoes op te dummen. Als vinder ben je namelijk verplicht om alles in het werk te stellen om de eigenaar te vinden. Dat betekent dus dat ze moest kijken, is een hond gechipt? Dat kan ze voor binnen dierenarts kosteloos checken. Daarnaast ben je ook verplicht om de hond aan te melden op een website. Dat is Amivedi. Ja. En dat is een dienst die eigenlijk vermiste en gevonden dieren coördineert. Dus met elkaar in contact probeert te brengen. Plus je bent verplicht om foto's te sturen naar de dierenasielen die bij de omgeving actief zijn. Ik kan eigenlijk heel wat bekijken dan ja, dat zo'n hondje aantreft. Ja, mag je enerzijds zeggen vooral altijd, misschien wordt het hondje heel erg gemist. Als mijn eigen hond zou weglopen, zou ik dat echt verschrikkelijk vinden. En zou ik het ook heel fijn vinden als ik weer met haar herenigd zou kunnen worden. Ja. Dus het is niet toegestaan om zomaar een hond of kat of konijn of wat dan ook van straat te plukken. Je bent verplicht om hem dus aan te melden bij de check of er gechipt is, aan te melden bij de asielen en hem op een website te plaatsen. Marcel, we hebben zo'n hondje gevonden, daar is het proces gevolgd. En uiteindelijk wordt het baasje niet gevonden. Ja.
gaat er een bepaalde tijd overheen en kan ze dan misschien uiteindelijk nog aanspraak maken op het hondje of niet? Ja, in principe is het zo dat als zwerfdier bij ons in de opvang terechtkomen, doen ze eigenlijk hetzelfde, voor checken of ze gechipt zijn. Zo nee, heeft de eigenaar 14 dagen de tijd om zich te melden, dus 2 weken. Komt er nou die 2 weken niet, dan is er eigenlijk als een recht op de hond kwijt en kunnen we weer op zoek naar een nieuw thuis. En er is natuurlijk vanuit dat de baas ook actief op zoek gaat, dus dan moet hij vanzelf eigenlijk mag je hopen. Deze dat nu niet, geeft ze de hond dus toch niet aanmelden bij die asiel en bij de chip-organisatie. Dan kan de eigenaar zich dus toch nog tot een jaar vervolgens melden. Okay, dus de kans dat ze over straat loopt, dat iemand zegt, hey, dat is mijn hond. Ja. En als degene dat kan bewijzen, moest ik inderdaad ook de hond weer teruggeven aan de eigenaar. En zelfs zo'n hond komt bij de dierenbescherming terecht, wat gaat er dan mee? Als we als zwerfhonden gaan ophalen, heeft onze ambulance een chipreader. Dus we kunnen als eerste kijken of er gechipt is. In veel gevallen is dat gelukkig zo en kunnen we ze direct terugbrengen naar de eigenaar. Als dat niet zo is, brengen we ze ook naar de dieropvang door in de buurt. En dan heeft de eigenaar dus 2 weken de tijd om zich bij ons te melden. Oké, dus eigenlijk een heel helder verhaal. Maar ik kan me voorstellen inderdaad, als er zo'n schattig hondje of misschien een kat over straat is, dat ze als eerste denkt... Oh. Hebben. Ja. Wat logisch is, en het kan natuurlijk, hè. Wellicht kan het, maar doe dat dan wel op de juiste manier. Want vergeet niet dat veel van deze dieren toch ook een baasje hebben die een hond of kat waarschijnlijk enorm missen op dat moment. Ja, zeker, absoluut. Maar ja, de mensen thuis weten nou dus in elk geval wat ze moeten doen als ze zo'n hond of kat aantreffen. Ja, wat wil je eigenlijk nog even moeten doen is nog een keer kijken of Jackie onder de tafel uitkomt. Jackie, kom eens. En zijn best gaat doen voor onze camera. Ja, daar komt hij al. Daar komt hij al. Yay, Jackie. Dat de mensen thuis hem nog even goed kunnen zien. Want Jackie is dus ook op zoek naar een nieuw baasje die voldoende tijd voor hem heeft. En gewoon een rustig gezin. En ziet je dat thuis en wilt je hem hebben, laat het dan weten via Limburg vandaag, tvl.nl. Of neem contact op met u. Ja, kan ook. Dan komt het helemaal in orde. Nou, Saskia, hartelijk bedankt voor de toelichting. En voor mij is het tijd om een beetje creatief te gaan doen. Ik ga namelijk aan de slag met Romeo. Ja, zoals ik al zei, gaan we creatief aan de slag met Romeo van de Intratuin. En ik moet zeggen, ik ben helemaal in mijn element, want ik zie allemaal dingetjes staan. Ja, waar ik zelf ook al van kan genieten. Romeo, welkom. Hoi. Want wat gaan we vandaag maken? Nou, ik wou het vandaag hebben weer over de kerst natuurlijk, wat je thuis kan maken. En eigenlijk wat een traditie is bij de kerst is natuurlijk de kerstboom, kerstballen, kerstversieringen, lampjes. En wat de laatste jaren echt opgekomen is, zijn kerstdorpjes. En daar refereer je eigenlijk aan. Ja, absoluut. Het is echt één grote hit geworden. Het is onvoorstelbaar. Dat hadden we niet verwacht dat dat zo populair zou zijn. Mensen bouwen soms hun hele woonkamer om en maken één groot fantastisch dorp. En daar hebben we hier natuurlijk ook bij de Intratuin gedaan. En ik wou eigenlijk eerst laten zien van hoe mooi zoiets eruit kan zien. Het ziet er inderdaad heel indrukwekkend uit dat jullie hier allemaal hebben staan. Ja, en we hebben ook echt getracht allemaal verschillende thema's. Want je merkt dat mensen echt met thema's willen werken. Dus we hebben dus een soort skischans gemaakt met een kabelbaan erbij die echt flink hoog gaat. Ja, geweldig mooi. Zoals je nu kan zien. Maar ook mensen die van water houden. Dus ook een heel dorp gemaakt met water ervoor. Dus, is het nou lastig om dat erin te bouwen? Nou, het is allemaal dat imitatiewater. We hebben natuurlijk ook wel met echte watervalletjes. Dat is wel meer werk, maar je hebt daar weer zeil voor, folie, wat je erin kan leggen. Dan heb je het idee dat het echt water is. Maar dan is het toch, ja, het is wat makkelijker voor een huis dan met een echt fonteintje. Je krijgt niet zo'n knoeibol. Nee, je krijgt minder knoeibol. knoeibol. Ja, en als je kinderen hebt, is het natuurlijk ook leuk om zo'n kermis te doen, zoals je hier nou ziet. Ja, absoluut. Ja, of zoals nu dan met een dierentuin. Dat is natuurlijk ook heel leuk om met kinderen. Het heeft iets nostalgisch, iets leuks. En wat ook heel hot is nu, zijn eigenlijk de nostalgische dorpjes. Dus echt zo'n oud Hollands dorp met windmolens. Wat je hier dus ook ziet met die windmolens. Even terug in de tijd. Even terug in de tijd. Want ja, uiteindelijk is dat natuurlijk de kerst. En dat is ook waarom het nu zo populair is met die huisjes. Het heeft dat stukje, ja, dat gemoedelijke, dat lekkere nostalgische. De tijd toen alles nog goed was, toen er nog geen crisis was. Ja, kun je even lekker wegdromen. Je kan lekker wegdromen, ja. Het enige wat ik wel vaak hoor, en dat zou je ervaren, je moet toch wel enigszins handig zijn om zo'n groot dorp neer te zetten. Of veel ruimte hebben. Ja, dat klopt.
En dan zijn er mensen die zeggen, hoe moet je dat dan doen? Nou, dan zijn er speciale ondergronden om het dan wat makkelijker te maken. Maar wat ik zelf altijd heel leuk vind om te doen, en daarvoor had ik er hier al eentje neergezet, is om bijvoorbeeld zo'n lantaarn te vullen. Hier heb je zo'n lantaarn staan. Ik heb er een beetje een sneeuwheuvel in gemaakt. Een kerstboom erin, een huisje erin, wat poppetjes. En eigenlijk krijg je dan een soort van kijkdoos wat je heel gemakkelijk thuis neer kan zetten, ook al heb je niet zoveel ruimte. Ja, want dit is inderdaad heel makkelijk weg te zetten. Want ik wil eventjes Joyce aan je voorstellen, want die hebben het publiek gepikt, hè? Dus hij gaat, want je gaat zo meteen nog iets laten zien wat we gaan maken. Maar Joyce, heb je thuis een kerstboom of heb je ook zoiets in huis staan? We hebben nog een kerstboom. Ja. Nog wel? Nog wel. Oh, ik voel een verandering aankomen. Ja, wellicht wel. Nou, ja, of beide, hè? Want dan zie je ook heel veel dat mensen het beide doen. En het grappige is echt dat er mensen zijn die hun hele woonkamer, dat is echt ongelooflijk, hun hele woonkamer maken ze leeg. Dan komen er van die behangtafels in te staan, 2 stoelen en voor de rest is alles wordt gereserveerd voor het dorp en de kerstboom. Ja, en vaak zie je ook dat ouders mannen het leuk vinden, want eigenlijk zit er een beetje de nostalgie in van een treintje. Ja, treintjes bouwen, hè. Kijk, dat zie je nou hier in het beeld ook. We hebben er ook zo'n treintje doorheen laten lopen. Ja. Dat is natuurlijk die nostalgie. En het is meestal onder de kerstboom even zo'n leuk dorpje maken. Maar ben je nou niet zo handig of heb je weinig ruimte? Hè? En dat is eigenlijk wat ik hier vandaag wil laten zien. Dat het heel simpel kan. Ik had een oma die in een verzorgingstehuis zat. Die had weinig ruimte, maar die vond het wel heel leuk. En daar maakte ik dit soort dingetjes voor. En dat is echt heel leuk om zelf te maken. En dat wou ik eigenlijk samen met jou vandaag doen. Ja, ik ben heel benieuwd. Ben je een beetje handig? Een beetje. Een beetje. Nou, we gaan het zien. Nou, vertel. Wat ik eigenlijk heb gedaan, ik heb gewoon een hele simpele ondergrond gepakt. Een plankje. Ik ben gaan kijken, wat vind ik nou leuk? Ik vind dit soort poppetjes altijd leuk. Met die, dus een beetje skiën, sneeuw. Ik vind de kerstperiode is toch een tijd waar eigenlijk sneeuw hoort te liggen. En daarom ook wat kerstboompjes waar ook al dat sneeuwgevoel in zit. En wat ik heb gedaan, ik heb hier een haardvuurtje. Die werkt op batterijen. Even kijken of je dit kan zien voor de camera. Kijk, je hebt wel extra sfeer, hè? Ja, gezellig. Dan krijg je echt een beetje die nostalgie. Ja. Als je hiermee gaat werken en je zet het poppetje zo erop, dan valt hij nog wel eens om. Dat is soms wel eens lastig. Nou, hier hebben we van dat speciale soort, ja, wat is het? Een soort wax. Dan ga je op deze manier erin. Dan krijg je zo'n dun laagje op je vinger. En wat je dan doet, is je doet wat van dat spul hier onderop. En die plak je dan op de plek waarvan jij denkt van, hé, dat vind ik het mooi. Gewoon een beetje lekker dik erop smeren en dan... Dan blijft hij ook zitten, want je ziet nu dat hij er niet afvalt. Ja. En dan moet je met je fantasie gaan spelen. Je moet gaan nadenken van, wat vind ik nou leuk? Hoe moet dat tafereeltje zijn? Het moet eigenlijk weer een beetje gewoon kind durven zijn. En je moet beginnen vanuit een basis. Ik heb dat poppetje even erin gedaan. Dus je gaat dadelijk zeggen, nou, ik vind het leuk om hier met dat kampvuurtje te beginnen. Dan leg ik aan de zijkant dadelijk die batterij neer. Die gaan we dadelijk ook wegwerken, dat zal ik je laten zien. Maar in eerste instantie wil ik aan jou vragen, maak gewoon een leuk tafereeltje met die poppetjes en die boompjes. En ja, kijk gewoon waar je denkt van, hé, dat vind ik eigenlijk wel leuk om een sfeertje mee te maken. Ik zal deze nog vastzetten. Ik zal de wax erop doen. Dan kan jij gewoon op de plaats waar jij denkt dat het leuk is, een tafereeltje maken. Je hoeft hem alleen vast te drukken. Ja. Ben je vaak zelf creatief bezig? Ik ben heel graag creatief bezig. Ja? Ja, vind ik heel leuk. Ja. Kijk, alsjeblieft. En zo met kerstmis, zijn dit dan ook dingen waar je dan mee bezig bent? Of is het echt puur lekker eten klaarmaken? Nou, ja, dit heb ik nog niet eerder gedaan, maar ik vind het wel leuk om het heel gezellig te maken. Ja. Ja. Gezelligheid hoort erbij, hè? Nou, en stiekem is dit ook heel leuk om met je kinderen te doen. Ja. Ik doe dat vaak ook met neefjes en nichtjes. Dan gaan we eens een dorp maken. En die kinderen zitten al helemaal in de fantasie waar het treintje moet gaan lopen, waar de poppetjes moeten staan. Dat is wel heel leuk om te zien. Ja. Heb je zelf ook kinderen? Ja, 2 kleintjes. 1 van 3 en 1 van 5. Oké, dus die van 3, dat wordt nog een beetje lastig, want die sloopt waarschijnlijk de hele boel, denk ik, of niet? Nou, ik denk dat hij dat wel heel gezellig is. Ja, die vindt het ook gezellig. Kijk, wat mevrouw wel heel goed doet, dat zie ik er wel, ze heeft er wel wat kijk op. Ze heeft heel duidelijk gekeken van, ik ga hem duidelijk op een kast of een tafel zetten en van die kant uit moet hij mooi zijn. Ja, en kijk erin. Ja, inzicht heeft ze wel, hè? Ja, dat zie je gelijk. Het is inderdaad altijd de vraag, waar begin je dan bij zoiets, hè? Je moet Je gewoon hebt zoveel leuke dingen en dan denk je, ja, waar zet je wat neer? Je moet gewoon kijken van, wat vind ik nou een leuk thema? En dan een centraal punt pakken. Je ziet nou ook, en dat doet Joyce heel goed, ze gaat echt naar het centrum toe. Alle lijnen gaan eigenlijk een beetje naar het centrum. Waardoor je rust houdt in dat stuk. Dan hebben we er nog eentje, dat is de laatste. Alsjeblieft. Mooi plekje. Kijk. Kijk, en wat je dan nog overhoudt, is nu ziet je hier dat kabeltje lopen en hier de batterijen. Dat vind ik niet mooi. Dus wat heb ik hier nou? Mijn favoriete artikel wat ik altijd wel gebruik. Plaatmos. En wat je dan doet, is je gaat met dat mos, ga je gewoon heel eventjes hier
Zo tussen die poppetjes in ga je die ruimte even opvullen. Het is heel makkelijk bewerkbaar, hè? Ja, kijk, als je het zo doet, dan zie je al, dat blijft mooi op zijn plek liggen. Nou, daar kan je hem mee opvullen. Als laatste pak je dan een wat groter stuk. Want je wil natuurlijk... Ga maar gewoon lekker door, hè. Je pakt een wat groter stuk, want ik wil die batterijen wegwerken. Die leg je dan gewoon heel simpel hierover. En weg is Dat is een heuveltje geworden. Ja. En weg is hij. Op het moment dat je dus zegt van, nou, ik wil toch de batterij aan en uit doen. Even onder een mos, aan en uit. En je bent er. Het is echt heel erg simpel. En het geeft ook nog een leuk effect, want je hebt een beetje hoogteverschil. Je hebt wat hoogteverschil. We zouden zelfs nog hier eventueel een boompje op hebben kunnen zetten als je dat zou willen. Maar je ziet het effect wat het geeft. Zo. Het vuur een beetje open houden. Nou, het begint er al aardig op te lijken. Kijk, en dan, om toch een beetje dat winterse gevoel te krijgen... Ja. Ik zou een klein beetje van het hout vrij houden. Dat vind ik zelf altijd wel mooi, want dan hou je de rand erin. Zie je dat? Zie je dat op deze manier? Dan maak je het wat rustiger. Ja. Dit iets platter, want ik wil daar nog wel het haartje zien. Is het allemaal duidelijk voor jou? Het werkt? Ja. Je ziet hoe simpel. Het is echt heel simpel, hè? En dan, het open haartje moet natuurlijk aan. Dat is het haardvuur. Die doe je aan, dus dan krijg je dit effect. Alleen, we hadden het net over de winter. En dan vind ik het zelf altijd leuk om met wat sneeuw te werken. En wat ik dan doe, is altijd heel subtiel. Wat met dat sneeuw. Heel even gewoon iets eroverheen. Heel rustig. Niet te veel. Maar je ziet dat je dan op die manier echt dat winterse gevoel krijgt. En uiteindelijk, ik zal hem heel even vrijmaken. Zie je dat we eigenlijk in 5 minuten tijd toch een heel mooi tafereeltje hebben gemaakt. Heb je nou weinig ruimte? Zet het neer voor de kinderen. Doe het samen met de kinderen. Even op de kamer bij de kinderen. Is het echt een heel simpel, maar een leuk idee. Wat heel erg hip is op dit moment. Zeker. Ben je ook tevreden met het eindresultaat? Ik vind het heel leuk, ja. Ja, het is heel mooi geworden. Ja, het ziet er hartstikke mooi uit. Dus dit heb je eigenlijk inderdaad in 5 minuten... Ja, kind kan er was doen, toch? Ja, nou, en omdat ze zo goed de best hebt gedaan... en zo zijn we natuurlijk bij de Intertuin... mag ik deze aan jou geven, dat je die mee naar huis mag kijk, nemen. kun je die fijn mee naar huis nemen en een mooi plekje geven. Dank je wel. Nou, hartelijk dank voor de medewerking. Romeo, hartelijk dank voor de uitleg weer. Graag gedaan. Ik ga thuis ook weer creatief aan de slag. Ja, en ondertussen zien bij me aangeschoven de Bandits, oftewel de jongste rockband van Vlaanderen. Welkom. Het gaat supergoed met jullie in Vlaanderen, heb ik begrepen. Maar als ik jullie zo zie, volgens mij zijn jullie toch allemaal wel redelijk andere types. Dus ik wil eerst even weten hoe jullie nou precies bij elkaar zijn gekomen. Ja, dat is een redelijk lang verhaal. Dus, Thomas, We hebben de tijd. Ja, voilà. Thomas, Tim en ik zaten op dezelfde gitaarschool, de Gizon. En ja, daar hadden we elkaar leren kennen. We hadden al zoiets samen gespeeld. En in hetzelfde jaar heb ik Toon leren kennen, want hij deed ook mee aan Junior Eurosong. Dus we zaten samen in Junior Eurosong. Niet als duo of zo, maar... En achteraf hoorden we dan dat Toon een drummer was. En we hadden nog geen drummer, dus moesten we Toon er wel Want jij bent de meenemen. drummer inderdaad van het stel. Jij bent jullie zingen alle 4. Ja. En de rest is ook zeer muzikaal aangelegd. Hoe gaan jullie nou te werk met jullie nummers? Is er één iemand die daar een beetje de leiding in neemt? Onze nummers schrijven, ja, soms heeft iemand zo'n idee en dan met de repetitie brengen we dat allemaal bij elkaar en zo. We krijgen ook vaak de hulp van goede songwriters, zoals Sean Dont, Chris Wouters. Chris Wouters van Clouseau, onder andere. Die is, Echt waar? Dus het gaat zo. inderdaad. Jullie hebben het ook goed bekeken. Tof dat die voor ons dat ook willen doen. Zeker weten, ja. Maar ik zei jullie al, jullie zijn al groot in Vlaanderen. Het gaat zeer succesvol. Jullie hebben ook jullie eigen reality soap eigenlijk al gehad. Daar gaan we heel even een klein stukje van kijken. Alright. Ik wou bij jou zijn. Hier zijn banden. De Jasper is een hele sympathieke. Nou, fans genoeg in elk geval. En zeer succesvol dus. Maar die fans, jullie hebben ook een fandag gehad al, heb ik begrepen. Hoe is dat verlopen? Het was eigenlijk een fanweekend. Een weekend nog wel? Ja, een maand geleden hebben we in Centerparks, Vossenmeren, een fanweekend gedaan. En dan hebben we zo samen gebold met de fans, gezwommen. We hebben een 5 gedaan. En we hebben dan ook een optreden gedaan. En dat was super tof, ja. Echt een leuke sfeer. Ja, maar jullie leiden nog niet zo'n drugs, rock'n'roll en seksleven dat het ook allemaal bij elkaar slapen was en zo. Ja.
Dat een beetje rustig houden. Ja, zeker. Hè. Het was gezellig, het was gezellig. Nee, want jullie, ik kan me voorstellen dat de meiden nu voor jullie klaarstaan in de rij. Kijk, hier gaat het ook al los. Volgens mij hebben jullie dadelijk wel wat uit te delen daar. We hebben trouwens een paar mooie albums voor jullie die we dadelijk nog uit gaan delen. Dus dat is hartstikke mooi dat we die weg mogen geven. Dus even blijven wachten daarop. Maar inderdaad, die meiden, hoe gaan jullie daarmee om? Dat is altijd plezant. Ook na optreden doen we altijd zo'n signeersessie en zo, en foto's en van alles. Maar dat is wel super tof dat ze zo enthousiast zijn en zo, natuurlijk. Ja, nou hebben jullie ook al clips gemaakt. Hè? Voor de clip Stop hebben jullie ook een mooie clip gemaakt. Er zijn ook allemaal is vrouwelijk schoon in te zien. Hoe beleven jullie dat nou, de opname van zo'n clip? Zo'n clipopname is heel uniek om eigenlijk ook op onze leeftijd te kunnen meemaken. En we hebben er nu al wel een paar gehad de voorbije 2 jaar bijna. En dat is altijd super. Vaak is dat zo'n hele dag dat je dan daaraan bezig bent met een heel team, de hele crew daarbij. Dus dat is echt super tof om dat te kunnen meemaken. Ja, en het ziet er echt super mooi uit. Dus dat wil ik de mensen thuis ook wel eventjes laten zien. Wat voor clip dat jullie hebben gemaakt. Komt-ie. Je hebt al een ander, dus kijk toch niet zo stout. Hey. Oh, wat doe je me aan? Oh, wat doe je me aan? Het is nu gedaan. Oh, wat doe je me aan? Nou, dat is een geweldig mooie clip dus wat jullie hebben gemaakt. Maar ik heb begrepen dat de video's die van jullie op YouTube staan, dat die bij elkaar al meer dan 1 miljoen keer zijn bekeken. Ja, dat is waar. We vinden dat wel leuk om dat zo te zien evolueren. Want de fans zijn heel enthousiast. En dat ze het zien groeien, is dat heel leuk. Ja. Ja, nou hebben jullie helaas ook voor zo'n 4000 man ook opgetreden. Hoe is het nou om daar als hele jonge talenten voor zo'n groot podium te mogen staan? Misschien kan Thomas het vertellen? Goh, dat was kicken, hè. Dat was, VTM Kazoen Pop heette dat. En In de Lotto Arena. Daar traden heel veel artiesten op. En wij mochten daar deel van uitmaken. En dat was geweldig om op zo'n groot podium, in zo'n grote zaal te staan. Onder andere Ralf was daar ook bij. Wat zeg je? Ralf was daar ook Makkenburg, bij. ja, die was er ook bij. En Mille Kink en zo. Ja, dat was heel leuk. Ja, nou willen jullie natuurlijk ook Nederland gaan veroveren. Want Vlaanderen hebben jullie zo te horen al helemaal veroverd. Hoe kan jullie dat aanpakken? Want wij hebben hier gewoon de primeur natuurlijk, hè? We zijn al bezig, hè? Ja, inderdaad. Eigenlijk is dit de eerste keer dat we echt in Nederland iets komen doen. Maar we voelen ook wel, als we soms onze Facebookpagina of Twitterpagina bekijken, dat er hier en daar wel wat Nederlandse reacties op komen. En mensen die vragen, wanneer komen jullie eens naar Nederland? En wij zouden het zeer graag hebben, maar er moeten mogelijkheden zijn. En eigenlijk aanvragen dus. Iedereen die ons wil boeken, kan boeken. Surfen naar onze Facebookpagina en naar bandits.be. Voilà. Kijk, dat gaat alvast goed, die promotie. Maar hoe zouden jullie toekomst graag willen zien? Ik denk dat wij vooral nu gewoon genieten van elk moment dat we hebben. En elk moment dat we kunnen optreden en gewoon veel plezier maken. En dan later zien we dan wel, hè. En hopelijk nog lang doordoen. Wat is het mooiste als jullie zo terugkijken naar de afgelopen tijd die jullie hebben gehad? Wat jullie hebben meegemaakt tot nu toe? Goh, ik denk de Lotto Arena was zeker een hoogtepunt. Dat was echt zot. Ja. Wat was mooi? Het grote optreden in de Lotto Arena. Ja? Dat was echt wel heel cool. Maar zo, ja. Gewoon, ook omdat we hebben daar wel even naartoe gewerkt ook. We hebben zo redelijk wat daarvoor gerepeteerd. En dat was echt zoiets waar we naar uitkeken. En dan komt dat moment en dan is dat onbeschrijfelijk het gevoel als je opkomt en er staat 4000 man voor je te springen en te roepen. Dus dat is zalig. Ja, want jullie hebben ook een heel mooi project met Peter Pan. Ik heb begrepen dat is een heel spektakel wat er gebeurt. Kun je even kort uitleggen wat het inhoudt? Peter Pan is dus niet een musical, maar een spektakel eigenlijk. Met vooral van Peter Pan natuurlijk. En wij mochten eigenlijk het themanummer voor België dan. Allee, tot hier toe België, wie weet. Het gaat ook nog naar Duitsland en Nederland en zo daarna. Het begint in december. In december begint het, tot januari denk ik of zoiets. En dat was super tof natuurlijk om te doen.
Want ik heb begrepen dat er ook grote namen aan mee hebben gewerkt. Volgens mij de componist die ook voor Pirates of the Caribbean van alles heeft gedaan. Maar het is ook niet... Het is zo echt... Het is eigenlijk een mix van Cirque du Soleil en een musical. Dus het is echt heel indrukwekkend om te zien. Want wij hebben hem al 2 keer gezien, denk ik. Zo in een avant-première zo wat kunnen zien. Ja, het is echt vuurwerk. Er wordt zo gevlogen. Zonder kabels ook. En het is echt gewoon een risico spektakel. komt erbij kijken. Wat blieft? Nog een hoop risico komt erbij kijken. Ja, en dat maakt het ook wel ongezien eigenlijk. Want het is echt... Het is geen musical, het is niet enkel zingen en dansen. Maar er komt zoveel bij kijken. De acrobatie in die show heeft eigenlijk ook een zeer grote rol in de show. Nou, gelukkig hebben jullie in elk geval de veilige weg gekozen. Want jullie hebben dan de titeltrack gezongen. Die jullie nog op veel plaatsen mogen gaan zingen. Wij gaan hem dadelijk ook hier horen. Maar het mooie is dat Peter Pan dus ook deze maand en in januari zit hij nog in België. En daarna komt hij als het goed is ook naar Duitsland en naar Nederland. Hè? Dus inderdaad. Wie weet, omdat het een Nederlandstalig nummer is... komt het ook wel mee naar Nederland over. Laten we het hopen. Wie weet. We gaan er zo van genieten. Maar voordat we dat gaan doen... Ik heb hier natuurlijk nog jullie album. En daar mogen wij 3 exemplaren van weggeven. Dus meiden in het publiek, let ook eventjes op voor degene die hem wil hebben. Als je hem wil hebben, stuur dan een mailtje naar limburgvandaag@tvl.nl. En wie weet maak je dan kans op zo'n album. En ik zorg ervoor dat jullie hem ook nog eventjes signeren dadelijk natuurlijk. Dus dan is het een extra speciaal exemplaar. Nou, ik zou zeggen, ga lekker klaarstaan met jullie. Wij gaan nog genieten van een mooi nummer van jullie. En heel veel succes met hetgeen wat er nog allemaal gaat komen. Dank u wel. Ja, we gaan dus genieten van een mooi optreden van The Bandits. En het nummer dat ze gaan spelen, dat heet natuurlijk De Tijd van Ons Leven. Pas precies bij ze. Niks aan. Kijk maar uit, hou me tegen, want ik word direct nog gek. Come on, come on, come on. Stand up, stand up, stand up. Want wij zijn jong, de wereld roept. Het is nu of nooit, nu of nooit. Dit is de tijd van ons leven. Zie je maar, alles is mogelijk als je er helemaal voor gaat. Wow, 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 geef ons gewoon een kans. Geloof in ons, laat ons dromen van een grensverleggend feest. Come on, come on, come on. Wake up, wake up, wake up. Want wij zijn jong. Nooit
tijd, dit is de tijd van ons leven. Dankjewel, tot de volgende keer. Ja, met dit fantastische optreden van de Bandits zitten we bijna aan het einde van deze uitzending. Maar niet voordat ik nog even de prijzenkast heb gedaan. Gemak namelijk weer kans op een waardecheck ter waarde van €199 van de Woonboulevard. En het enige wat je daarvoor hoeft te doen is even naar onze site gaan, www.tvl.nl. Even naar de lifestyle pagina, daar vind je een button naar de Woonboulevard. En de rest wiest zich eigenlijk vanzelf. Het is een fluitje van een cent en misschien wint je dan wel dat stylingadvies. Nou, morgen zien we natuurlijk weer met een nieuwe uitzending van Limburg Vandaag. Tot dan! Partner van Limburg Vandaag is Intratuin.